Slip staand zelf. In deze instructie laten we zien hoe u Absorin Slip zelf staand aantrekt. Let op dat u wel de juiste maat slip gebruikt. Vouw de slip open. Om een natuurlijke pasvorm te krijgen, vouwt u het product vervolgens goed dubbel over de lengte. Hierdoor ontstaat een komvorm en gaan de anti-lekrandjes omhoog staan. De achterzijde van de slip herkent u aan de plakstrips. Houd de slip tegen de billen, zodat het absorberende gedeelte net boven de bilnaad uitkomt. Leun vervolgens met uw rug en billen tegen de muur. Zo heeft u uw handen vrij. De voorkant van de slip brengt u rustig met twee handen met zigzaggende bewegingen tussen de benen naar voren, zodat deze goed aansluit in de lezen. Vouw de voorkant van de slip goed uit over de buik. De bovenkant bevindt zich dan ter hoogte van de navel. Vouw de achterzijde naar voren goed en glad over de voorzijde heen. Neem de flap van de slip tussen duim en wijsvinger ter hoogte van de plakstrip. Bevestig vervolgens, eerst bij de onderste plakstrips, deze plakt u schuin omhoog. Trek niet te hard aan de plakstrip, maar oefen kracht uit op de slip, zodat het product aansluit op uw lichaam, maar niet te strak zit. Vervolgens bevestigt u de bovenste plakstrips. Deze pakt u schuin naar beneden. Volg het lichaam, zodat de slip goed aansluit in de rug en bij de billen. De plakstrips zijn hersluitbaar. Hiervoor haalt u het witte gedeelte van het blauwe lipje af. Het witte gedeelte kan dan opnieuw geplakt worden. Haal zo nodig met de vingers liesplooien buiten de slip. Dan sluit deze het beste aan. Dit voorkomt huidirritaties en lekkage. Bij het verwijderen van de slip let u erop dat u de plakstrips naar binnen vouwt, zodat deze niet aan de huid kunnen blijven plakken. Bij het verwijderen van de slip zorgt u ervoor dat u deze altijd naar achteren toe verwijdert.